Wat wel prettig is, dat vorig jaar was het trainingsveld waar we niet zo tevreden. En het is nu voldoende. Het is beter dan vorig jaar. En kijk, wat een mooie omgeving erbij. Lekker weer. Dus nee, prima. De week is heel goed gevuld met, normaal gesproken natuurlijk, of normaal gesproken, het belangrijkste zijn de trainingen en de twee wedstrijden. Die zijn allemaal ingepland. En verder gaan we met de groep, we gaan een township in. We gaan bij het consulaat gaan we langs. Er is een jeugdtoernooi van allemaal Zuid-Afrikaanse spelertjes en dan worden wij coaches. Iedereen krijgt een teampje. Nou ja, goed, dat is ook een van de redenen dat we hier zijn. Dat we het kunnen combineren met dat soort trippies. En dat is ook vorig jaar is dat goed bevallen. Ene kant wat ontspanning, andere kant wat maatschappelijks. En ik denk dat het een goede combinatie is. Dit is wel heel indrukwekkend, hè? Dat is nog niet eens alles. Ja, dit is nog een soort van nette gedeelte. No, it was the apartheid law. What happened during the apartheid time? Dat is ook bizar, hè? Dit is veel erger dan wat waar wij liepen eerst. Kijk hier. Het is warm in Zuid-Afrika en dus passen Jesper Drost en Bart van Hintem zich perfect aan de omstandigheden. Ja, we hadden het voor de winst al een keer over met Jeppy. Maar eigenlijk waren de Bram van Polen en Michael van der Werf, die zijn er ook mee begonnen. Maar er zijn de afhakers, dus zijn een beetje watjes. Ze dachten dat Mike en ik ook mee zouden doen. Maar we zeiden van, waarschijnlijk gaan we meedoen, maar dat is nog niet zeker. Maar nou, het trainingskamp duurt nog even, maar ik denk niet dat ik het thuis kan verantwoorden bij de vrouw. Natuurlijk moet er ook gevoetbald worden in Zuid-Afrika. Twee oefenwedstrijden staan op het programma. Eentje tegen Ajax Cape Town en om te beginnen tegen Santos. Dat werd vooraf vergeleken met een gemiddelde Jupiler League club. En dat bleek ook wel in het begin, want PEC Zwolle scoort hier wel heel erg makkelijk de 0-1 via Ben Rienstra. En dus lijkt het een niet al te moeilijk avondje te worden voor de Zwollenaren. Het geeft Ron Jans de mogelijkheid ook wat andere spelers speelminuten te laten maken. Maar dan komt Santos, 3 minuten voor tijd. Helemaal uit het niets, hier het schot op goal. En dan is het Sitahitai die toch nog de 1-1 binnenprikt, waardoor Zwolle de eerste wedstrijd tegen Santos gelijk speelt.